Waarvoor zijn we hier? We staan hier in een winkel, want er is een nieuwe puzzel uitgekomen over Gennep. En nou, gaan we hem meteen leggen? Ja, uiteraard. We gaan vanmiddag gelijk aan beginnen. Maasduinen Centraal, de regio, dat zijn wij. Een puzzel over Gennep. Hoe kan het zo? Wat is het idee erachter? Nou, ik heb al een paar jaar geleden had ik het idee van, wou ik iets maken. Iets wat voor de Gennepenaar leuk is. En ik heb wat dingen voorbij gekomen de afgelopen jaren. Waaronder een kalender en dit. En natuurlijk van die sleutelhangertjes en zo. En toen zag ik een keer op Facebook een puzzel van Goesbeek, van een café. Ik denk dat mensen die wel een beetje kennen. Toen dachten, kunnen we nu ook zoiets maken voor, maar dan voor Gennep, van het stadhuis bijvoorbeeld. Dus hebben we gekeken, alleen als je die helemaal zelf in elkaar gaat maken, ja, dan moet je de klant 40 tot 50 euro laten betalen. Ja, dat is een beetje overdreven. En toen hebben we via een vertegenwoordiger gevraagd van, kunnen jullie iets betekenen? En daar is het resultaat ervan. Want er zijn meerdere steden die ook zo'n puzzel hebben en dorpen. Design qua hoe het er uitziet is wel een beetje hetzelfde. Alleen de foto's en de kaart, dat is echt gedaan door Stichting Erfgoed Gennep. Stichting Erfgoed Gennep. Een puzzel. Een Gennepse puzzel. Dat is toch mooi, of niet? Dat is hartstikke mooi. Hoe meer zeg maar, materiaal over Gennep we kunnen publiceren, hoe liever het ons is. We zijn al jarenlang bezig met het verzamelen van allerlei foto's, documenten. En die proberen we niet alleen op te slaan, maar ook regelmatig te publiceren op onze website of door middel van zo'n puzzel als deze. Hoe hebben jullie keuze gemaakt? Nou ja, we hebben natuurlijk een aantal mensen die heel goed weten hoe het in Gennep reilt en zeilt en die al heel veel kennis over Gennep hebben. Dus we hebben een beetje een afgewogen selectie proberen te maken van leuke foto's uit het verleden over Gennep, zodat het een mooi kleurrijk geheel is geworden. Als mensen de puzzel in hun bezit willen krijgen, waar kunnen ze terecht? Wat kost die? Momenteel is het echt alleen bij Primera in Gennep beschikbaar. Dat is de enige plek waar je hem nou kan kopen. Ook online kan je hem niet bestellen. En voor 20 euro heb je hem zo in je bezit. Hoeveel stukjes? 1000 stukjes. Is Gennep 1000 stukjes waard? Of hadden het er nog wel meer kunnen zijn? Veel meer. Nou, 1000 maakt het wel een beetje hanteerbaar. Hè? Maar het had er nog veel meer kunnen zijn. Maasduinen Centraal. Nieuws uit eigen regio.